Hallo allemaal vrienden, op Calabalor. Vandaag laat ik je zien hoe je een laptop als nieuw maakt. Dus ja, opnieuw. Dit doe je door het terug te zetten naar de fabrieksinstellingen. En dit gebeurt via instellingen. Hier gaan we naar de Windows Update. Vervolgens moeten we op meer opties klikken. Vervolgens moeten we klikken op dus herstel, herstel. En hier moeten we klikken deze PC resetten. Klik op reset deze PC. Kies hier, afhankelijk van wat je nodig hebt, maar je zult het volledig moeten resetten. Alle bestanden worden verwijderd. Nou, wat kun je doen? Klik op alles verwijderen. En selecteer hier de installatie van Windows vanaf een computer en klik op volgende. Daarna wordt alles gereset en werkt de laptop weer zoals na je aankoop. Dat is alles. Baler was bij je. Like, abonneer je op het kanaal. Vaarwel allemaal.